Ik ben beledigd, hè, omdat je dus uit rancune een boek schreeuwen waarin je zoveel misselijkmakende dingen zette, dat je dus, als je Albert kent als journalist, had best wel eens wat leuks pakken, 75 jaar Heerenveen. Maar toen hij beledigen waren over zijn ontslag bij Heerenveen, toen is hij in rancune doken. En toen had er een boek vol, op iedere pagina staat iets gemeens. Er staat iets vernederends. En net alleen hoe mee, hoe meesken in een club. En ook het feit dat er hoor en wederhoor daar passen moet. Niemand is luster behalve een peer die achter hem leven en die hem een beetje voeden met wat valse informatie. Het eerste even zeggen, ik ben nooit in het dienst van een club geweest. Ik ken nooit ontslaan wezen. Er is geen enkele vorm van rancune. Ik hier al afscheid nam van de producties voordat dit überhaupt spelen. Dus daar klopt het helemaal niks van. Ik daar even op reageren. Natuurlijk. Albert is door Jelmer Helmholt en Gaston Sporre, zijn medewerking was niet meer gewenst. Albert die schreeuwt ieder jaar een pak bij 100 tot 120.000 rekening voor de corner en voor het business bulletin. En ze gaan hem op zijn. Dat is even verwerkt. Dit zijn grove leugens natuurlijk. Ja. Hansma hier het gevoel dat die informatie vanuit de club in andere stadions maar als dan even mee vrijgeheerst, dat heerst mij al die aantijgingen die erin zitten, daar heerst je een behoefte aan, want hij is al hier eenzijdig belicht. Nee, maar Hansma had dat toen ik verklaard. En dat is Hansma duur komen te staan. En dan denk ik van ja, die man is slachtoffer geworden. 18 jaar lang een voorbeeldige aanvoerder van Heerenveen. Jarenlang op een commerciële afdeling. Commercieel manager geweest. Technische manager, technisch directeur geweest. Man had hem 20 jaar met hart en ziel inzetten voor de club. Is gewoon wegzuiveren. De foto's binnen van de banden. Overal waar Hansma nog in beeld weer is vertellen. Het liggen de oude Bolsjewieken waar in Rusland. Dat is ook iets wat je... Ja, maar nogmaals, dat weer clubliefde waar je denkt van waarom hier het nog zou moeten. En ja, maar dat ik beschouwen. Dat meest over zeggen, maar dat mag mij net in de kwam verruwen.